in Waskamar bij het Rinkje Stekken op het Trekker, de editie van 2021. En hoe werkt het? Ja, daar komen de deelnemers. Ja, maar ze moeten er ook, joh. Eén moment, ja, daar komt Trekker voorbij. Noem maar over. Pieter, ik moet zeggen de eerste, wie doen in de tweede. Ja, eens even zien wat ik er. Ja, 12 punten. Zei jij het? Hoe werkt het? Nou, dan moest eigenlijk met de stekker, eigenlijk als het drinkjestekje van vroeger. Moest gewoon stekken op met de stekster in je bestuurder. En dan had je 4 keer de kans. En eigenlijk is gewoon de meeste punten die wint, zeg maar. En hij heeft nog een minimum of een maximum snelheid? Nou, zeker 15 tot 20 kilometer, maar we zijn heel breed van begrip. Ja, Die krijgt heel apparaat voor de horen. voor mij weer in het geval als je EHBO, hoe ligt het? Hij heeft alles hier maar in. Ja. Eerste prijs de vorige keer. Zo, we moeten wel werken om dat hoog te houden. Je bent de winnaars van Vlienier. Ja. En wat is de strategie? Geen dingen tegen je hoofd krijgen, dat is heel handig. Niet van die hangers tegen je hoofd, dat scheelt. En ja. Zo zijn hè? Ja. Maar net volgens mij gaat dat niet eens al even mis. Ja. Ach, goed om wakker te blijven. En weer moet je als bestuurder op letten. Nou, je moet op dingen. Je moet er een beetje zo op aanrieden dat een beetje op die kant bloeien kennen, hè? Maar ja, hij moet ik net leeg hingen, want dan wordt ze. Ja. Maar ik hier weer voor de eerste prijs, dus dat doe je best. Vamos a la playa. La bomba estalló. Las radiaciones están. Y matizan de azul. Wat is je strategie? Nou ja, een beetje rug op het rinkje houden. En ja, dan gewoon rijden en een beetje hutro rijden, net te langzaam. Ja, want je hebt een behoorlijk grap. Ja, dat vond ik hoor. Maar het gaat voor de rest wel goed, hè? Maar waarom ga je hem zo rap? Ja, dat weet ik net. We willen geen praatjes, ja. Dan we te langzaam rijden. Gewoon een beetje gas, ja. We gaan ervoor, of niet? Je had een medaille, is al om, maar je had net boem. En toch gaan we zo om, dus dat ken ik al. Hoe is het uiteindelijk gaan? Ja, wel goed. Ja, heel veel lol gehad, sowieso. En we dachten nou geven we de andere deelnemers ook eens een kans om te winnen. Dat is zelfs zo sportief natuurlijk. Want hoe volste ben je hem nou uiteindelijk worden? Geen idee. We gingen van mij 2 gingen we dus net raak. En de rest, ja, weet je net, het is een afvalrace. Dus ja, die horen zich alles wel prikt en weet 2 net. En de meesten denk ik net. Die altijd wel 1 of 2 minder. Ja, en dan vallen je al. Maar je had wel willen honger. We gaan proberen willen gewoon, en denk je dat ook.